Hi, welkom bij de Bedtime Stories. Ik ben Marleen en ik uh, lees een verhaaltje voor het slapen gaan of uh, voor wanneer jij daar zin in hebt natuurlijk. En um, ik ga twee korte verhalen voorlezen van Toon Tellegen um, uit het boek Mijn avonturen door V. Schwurm. Heb ik alles eerder uh, uit voorgelezen. Dus uh, nou, komt ie Ik werd beroemd en verscheen op een bordes. Duizenden mensen stonden op een plein onder mij en riepen mijn naam. Swurm, swurm, swurm. Ik wist dat thuis mijn oude vader en moeder aan hun televisie zaten gekluisterd. Om mij heen stonden reporters. En hoe is het voor Swurm om beroemd te zijn? vroegen ze. Nou, dat vindt Swurm wel fijn. Hij vindt het fijn, zeiden ze in hun microfoons. Nu moet ik weer wuiven, zei ik. Excuseer mij. Ik wuifde en keek over de reusachtige massa mensen heen. Ze bleven maar juichen en schreeuwen. En er stroomden nog steeds nieuwe mensen toe. Maar plotseling tikte er iemand op mijn schouder en fluisterde in mijn oor: Vindt u eigenlijk niet dat u een heel raar hoofd hebt? In elk geval veel te raar om beroemd mee te zijn. Ik draaide me om. Wie bent u? vroeg ik. Er stond iemand die ik niet kende. Zomaar iemand, zei hij en hij glipte weg. Hij heeft gelijk, dacht ik. Ik zuchtte en knikte. Ik heb een heel raar hoofd. Plotseling besefte ik hoe raar mijn hoofd was. Niemand had zo'n raar hoofd als ik. Zwerm, zwerm, riep de menigte. Ik draaide me weer om, maar ik durfde mijn gezicht niet meer te vertonen. Ik hield mijn armen ervoor. Nu begonnen de honderdduizenden te loeien en op hun vingers te fluiten. Uw hoofd, riepen ze. We willen ook uw hoofd. We zijn niet voor niets gekomen. Ze hadden gelijk. Ze waren niet voor niets gekomen. Ze hadden recht op mijn hoofd. Ik was immers beroemd. Heel langzaam trok ik mijn armen voor mijn gezicht vandaan. Ze begonnen meteen weer te juichen. Ze stonden zeker te ver weg om te zien hoe raar mijn hoofd was. Heel raar, hè? werd in mijn hoofd, in mijn oor gefluisterd. Het was dezelfde man. Ik durfde mijn hoofd niet opnieuw te verbergen. Er kwamen tranen in mijn ogen. Plotseling werden de honderdduizenden op het plein stil. Ik hoorde de reporters in hun microfoons fluisteren: Hij huilt. De grote zwerm huilt. Camera's kwamen vlak bij mijn gezicht. De tranen stroomden over mijn wangen. Mijn rare wangen, dacht ik. Met open mond keken de mensen naar mij omhoog. Toen ging iedereen naar huis. Ik ook. De volgende ochtend werd ik ontvangen door de koningin. Ik, ik hoopte maar dat ze niet naar de televisie had gekeken of in de krant had gelezen dat ik had gehaald. Ze droeg een rode jurk die glansde in het zonlicht. We stonden op het gazon achter haar paleis. Ze was niet veranderd sinds ik haar lang geleden op het strand had gezien. Maar ik was wel veranderd. Ze zou me nooit meer kunnen herkennen. Ze feliciteerde mij. Ik durfde haar niet goed aan te kijken, keek naar de grond. En zei dat ik niet wist hoe haar te bedanken. Ze lachte en zag er heel mooi uit. Een minister riep haar terzijde. Ik zag dat hij iets in haar oor fluisterde. Ze trok haar wenkbrauwen op en keek naar mij. Ik zag dat ze iets vroeg. De minister knikte en zei opnieuw iets. Toen schudde ze langzaam haar hoofd, bedankte de minister en kwam weer naar me toe. Ze hadden het over mijn hoofd gehad, ik wist het zeker. De minister had de koningin erop gewezen dat ik een zeer, zeer raar hoofd had. Dat was zijn taak. Misschien had hij zelfs wel gezegd dat ik een schandalig hoofd had, en had hij haar gewaarschuwd zich ver van mij te houden. Ik schaamde me diep en deed mijn handen voor mijn gezicht. De koningin richtte het woord weer tot mij. Wat doet u nu? vroeg ze. Ik schaam me, zei ik. Waarvoor? vroeg ze. Voor mijn hoofd? zei ik. Waarom? Dat weet u best, dacht ik, maar dat zei ik niet. Ik heb zo'n raar hoofd, zei ik. Tussen mijn vingers door keek ik naar haar. Maar dat vind ik helemaal niet erg, zei ze. Ze legde haar hand op mijn schouder. Dus u vindt het ook, zei ik. Maar ik zei toch dat ik het niet erg vond, zei ze. Ja, u vindt natuurlijk nooit iets erg, zei ik. Dat, heeft, dat hebt u gezworen toen u koningin werd. Ja, zei ze. Dat is wel zo, maar ik vind uw hoofd echt niet erg. Ik haalde mijn handen voor mijn gezicht vandaan. Er stonden tranen in mijn ogen. Ze gaf bevel mij een zakdoek te geven. Wat een prachtig hoofd, zei ze, toen ik mijn tranen had afgeveegd. Maar ik wist dat ze dat tegen elke onderdaan zou zeggen. Somber en met gebogen hoofd ging ik naar huis. De volgende ochtend stonden mijn bewonderaars alweer voor de deur en riepen... Swurm, swurm! Ik had de hele nacht niet kunnen slapen en had telkens weer mijn hoofd in de spiegel bekeken... Ik deed een raam open en stak mijn hoofd naar buiten. Daar is hij! riepen ze. Ik schudde mijn hoofd. Het spijt me, zei ik. Ik ben niet meer beroemd. Oh? zeiden de mensen verbaasd. Dat hadden ze niet verwacht. Ze draaiden zich om en liepen weg. Ze vertelden aan iedereen die er nog aankwam dat ik niet meer beroemd was. Hij is volkomen onbekend, zeiden ze even later al. Sommige mensen draaiden zich op de hoek van de straat nog om en riepen: Wie is er dan wel beroemd? Dat weet ik niet, zei ik. Teleurgesteld liepen ze verder. Ik ging naar binnen en keek in mijn spiegel. 'Tag, onbekende, met het rare hoofd,' zei ik. Ik glimlachte. Het was dan misschien een rare glimlach, maar wel een vrolijke. In het volgende verhaal is ook de koningin weer aanwezig. Ik wou dat ik altijd, of bijna altijd, gelukkig zou zijn. Een jongen legde uit hoe ik dat kon worden. Het was een ingewikkeld verhaal. Ik moest in elk geval op mijn hoofd kunnen staan, op mijn vingers kunnen fluiten en nooit meer hoeven te blozen. Ik ben altijd gelukkig, zei hij. Hij sprong in de lucht op het schoolplein en riep: Hoera! Dat was het bewijs. Maar een week later zag ik hem huilen. Hij was op zijn knie gevallen, zijn broek was kapot en zijn knie bloede. Ben je nu ook gelukkig? vroeg ik. Ja, schreeuwde hij, ik ben nu ook gelukkig, heel gelukkig. Hij trapte met zijn andere been tegen een boom. Ik ben nog nooit zo gelukkig geweest, riep hij. Hij wou me een klap geven, zeker een klap van louter geluk. Ik liep maar door. Er zijn dus verschillende manieren om gelukkig te zijn, dacht ik. Misschien zijn mijn vader en moeder ook wel gelukkig, ik weet het niet. Ze kijken vaak heel ernstig. Misschien heb je een vrolijk soort geluk en een ernstig soort. Ik ging naar het strand. Ik stond naast een reddingsboot en zag ver weg in zee iemand zwemmen. Het strand was verlaten en de redders waren al naar huis. Help, hoorde ik roepen. Help! Het was de zwemmer in zee. Ik zag twee armen die omhoog werden gestoken. Er was dus iemand aan het verdrinken. Ik bedacht me geen ogenblik. Ik duwde de reddingsboot het water in, sprong aan boord en roeide met grote snelheid naar de drenkeling in nood. Toen ik dichtbij was en even omkeek, zag ik wie het was. De koningin. Koningin, zei ik. Help, riep ze, Niks tegen koningin nu. Wilt u gered, wor wilt u gered worden, vroeg ik voor alle zekerheid. Schiet op, riep ze. In de reddingsboot lag een groot schepnet. Ik zwiepte het de zee in, schepte de koningin op en wierp haar met een grote boog aan boord. ''Alstublieft,'' zei ik. Zij kon even niets zeggen. Ik liet haar op adem komen in haar zilveren badpak en haar gouden met diamanten bezette badmuts. Ik roeide naar de kant. Zou ze me herkennen? dacht ik. Vast niet. Of zou ze altijd iedereen herkennen? De reddingsboot liep op het strand. Lakeien kwamen aangehold. Waar was u? vroegen ze. Waar waren jullie? vroeg de koningin. Dat kan ik beter vragen. We hebben u overal gezocht, zeiden de lakeien, en ze sloegen hun ogen neer. De koningin stapte op het strand. Wat wil je? vroeg ze mij. Een orde? Wat voor orde? vroeg ik. Tja, zei ze. Ik kan je wel een boekje met alle orders sturen, dan kun je kiezen. Ik dacht even na. Nee, zei ik toen, ik wil geen orde. Wat wil je dan? Een gouden servies? Nee, zei ik. Wat dan? Ik durfde het niet goed te zeggen maar ik wist ook niets anders te bedenken dat ik heel graag wilde. Ik wil net zo gelukkig zijn als u, zei ik. De koningin knikte, terwijl haar lakije haar met gouden, met zilver bestikte handdoeken afdroogde. Dat is goed, zei ze. Ze gaf een bevel en een van de lakijen schreef mijn naam en adres in een klein opschrijfboekje. Maar geen woord hierover, zei ze. Nee, zei ik. Toen ging ze weg, de duinen in. Ik bleef alleen achter op het strand. De zon ging onder. Ik ging op mijn hoofd staan, rende de zee in en weer uit, zwaaide naar de meeuwen en naar een schip met een rookpluim in de verte. Er was nergens iemand te zien en ik riep met mijn gezicht naar de branding zodat niemand het kon, zodat niemand het kon horen: Ik heb de koningin gered! Ik was heel vrolijk. Volgens mij werd ik al gelukkig. Einde. Binnenkort weer een nieuw verhaal.